Om ver te gaan, ik heb natuurlijk een verantwoording, want ik heb een dochter. Dus in die zin van hoe ver wil je gaan? Ik wil gaan, mits er toestemming komt vanuit de Egyptische autoriteiten. En dat is vooral vanwege het feit omdat wij natuurlijk ook op Egyptisch grondgebied zullen blijven. Wat Israël zegt, dat maakt mij verder weinig uit. De 34-jarige Sanne Vinken uit Kerkrade vertrok gisteren vanuit Düsseldorf met het vliegtuig naar Caïro in Egypte. Samen met duizenden andere mensen vanuit 34 verschillende landen heeft ze besloten om mee te doen aan de Global March to Gaza. Ze zijn van plan om op vrijdag vanuit de Egyptische kuststad Al Arish naar de grensovergang met het Palestijnse Rafah in de Gazastrook te wandelen. Een tocht van 48 kilometer. Maar Israël heeft Egypte gevraagd om deze solidariteitsmars tegen te houden en inmiddels zijn er al tientallen activisten gearresteerd en teruggestuurd naar het land van herkomst. Ik ben in ieder geval doorgekomen. Ik ben ook helemaal alleen gereisd. Nu is het zo dat onze Nederlandse delegatie inderdaad, tenminste een heel deel ervan, is gedeporteerd terug naar Schiphol. Dus zij komen vandaag om 4:15 op Schiphol weer aan. En dat is best wel met wat geweld gepaard gegaan ook. Uiteindelijk hebben de Egyptische autoriteiten besloten om deze mensen uit te zetten. Nu zit ze dus alleen op haar hotelkamer in Caïro te wachten totdat de Egyptische autoriteiten toestemming geven om alsnog richting Rafah te kunnen lopen. Een zeer onzekere en spannende tijd voor Sanne, maar bang is ze niet. Ja, er kan van alles gebeuren inderdaad, maar ik denk dat wij daar ook wel op zijn voorbereid. In hoeverre kun je daar ooit op voorbereid zijn natuurlijk als ze plotseling met rubberen kogels op je beginnen te schieten en met traangas. Dan kun je denk ik eens voorstellen wat die mensen in Gaza meemaken. Dus ik denk het feit dat mensen worden vastgezet en gedeporteerd worden, dat een schending is van fundamentele rechten. Maar ik denk ook dat wat er in Gaza gebeurt vele malen erger is.